Mahinder Jogi, VHP-parlementariër, wordt ervan beschuldigd grote lappen grond te hebben. Deze beschuldiging is onlangs gedaan door collega-parlementariër Ronald Hoogaert. En nu de verkiezingen naderen, wordt dat ook allemaal steeds gebruikt tegen Jogi. TBN Prime Alert is er vandaag geweest naar de heer Jogi en heeft hem gevraagd om ons te brengen naar zijn perceel of de lappen grond die hij allemaal bezit en wat hij daarmee allemaal doet. We voeren nu naar dit verslag vanuit Damuntong in het district Saramaka, waar VHP-parlementariër Mahinder Jogi doet aan landbouw en veeteelt. Hij zegt de percelen daarvoor te hebben aangevraagd en dat hij juist dat allemaal doet en niets anders. We voeren nu naar dit verslag met beelden van Raj Mahango. Mahinder Jogi, VHP-parlementariër. Dit heeft niets te maken met reclame maken voor u, maar als er beschuldigingen worden geuit dat u grootgrondbezitter bent, heel wat hectare grond hebt en deze beschuldigingen nu ook tegen u wordt gebruikt in deze verkiezingsstrijd, hebben wij gemeend van TBN Prime Alert om vandaag toch met u op stap te gaan, zodat u zelf kunt vertellen van dit zijn daadwerkelijk de gronden, maar wat doet u allemaal met de gronden, heer Jogi? Ganes, laat me jullie bedanken. Je hebt me gebeld en ik was op straat bezig, je wil een interview, dus ik ben blij dat je hier bent. En laat me zeggen, inderdaad, er wordt een hetze gevoerd tegen mij van Jogi heeft grond. Alsof Jogi de enige persoon is in Suriname die grond heeft. We kijken niet naar de mensen in Nikeri van de Paarse Partij, die duizenden hectare hebben. 80.000 hectare concessie hebben. Men kijkt niet eraan. En nooit vraagt iemand ook van wat doen die mensen. Maar ik praat niet over andere mensen, ik wil praten over mezelf. Ik ben blij nogmaals, u bent hier, u bent getuige van de situatie. Toch? Ik heb hier een aanplant, een bananenaanplant. Een jonge aanplant hier van 2000. Ik heb een aanplant aan de achterkant van 3000. Ik heb hier nu een aanplant van 7000. Samen telt hij op 12.000. En deze aanplant van 7000 die begint als trossen te geven. Daarna volgt de andere en zo gaan we door. Ik heb gewezen aan de andere kant de voorbereidingen die we treffen om nog eens een keer 8000 te planten. U hebt gezien aan de andere kant weer waar we 6000 bomen net hebben afgeoogst. Kan je zeggen, enkele zijn nog over. Dus wat wij doen is intensief landbouw. We investeren. Toch? Als Surinamer steek je handen in de modder. En agron unoteki voor play, agron unoteki voor brokko. Jammer genoeg heb je meneer Hoogaert niet gebracht. Toch? Kan hij ook zien. En al die andere mensen die gillen in het parlement. Toch? Maar u ziet zelf. We investeren, we werken. We gebruiken de grond daarvoor, waarvoor de grond is uitgegeven, namelijk voor agrarische doeleinden. U gaat verder straks zien, ik ga u wijzen, waar we de koeien hebben. We hebben een sinaasaanplant aan de andere kant van bijna 2000 hectare. Dus het is intensief landbouw. We hebben 5 arbeiders die hier elke dag werken. En we hebben machines die ook inzetten en zo. Mijn kinderen werken ook hier. Maar nogmaals, we benutten het terrein. We benutten het terrein, we leveren daarmee ook een bijdrage aan de ontwikkeling van het land. Dus waarvoor het aangevraagd is, dat doet u? Ik doe dat. Het is aangevraagd voor landbouw en veeteelt. We doen aan landbouw, we doen aan veeteelt. Toch? En er zijn weinig mensen in Saramaka, misschien ook in andere districten niet, die nu op dit moment een aanplant van 12.000 hebben staan. Er zijn weinig mensen die al voorbereid hebben om nog een 8.000 bomen te gaan planten. Toch? En voorop ga ik u wijzen, ik heb nu ongeveer 10.000 boulanger-plantjes al in saaibakken. En na 3 weken gaan we dat ook verplanten, verkiezing of geen verkiezing. We zijn bezig watermeloenpollen te maken, we hebben wel 2000 gemaakt, dat gaan we ook planten. Dus we zijn bezig continu te werken, ondanks het feit dus dat de regering geen enkele ondersteuning geeft aan die sector. Ondanks het feit dus dat het agrarisch kredietfonds niet operationeel is, geen middelen heeft. Ondanks het feit, ik ga u straks wijzen, ondanks het feit dus dat een liter graan zo'n 50 SRD kost. Door toedoen van meneer Bouters en zijn team de afgelopen 10 jaren. Een zak mest kost nu in de orde van 500, 550 SRD. En dit moet je heel vaak bemesten, vooral in dit regenweer. En je moet alles irrigeren. Je hebt een tractor nodig, je hebt pomp nodig, je hebt diesel nodig. En dat alles kost geld. Dus de ondersteuning van die zijde van de overheid die blijft uit. En toch, en ik ben niet de enige persoon die aan landbouw doet. Er zijn heel veel mensen
toch, die in Calcutta aan de rechteroever, op Lapur, op Maho, ook proberen, ook iets doen. En dat is wat dit land gaat ontwikkelen. Niet gillen van je geeft zoveel grond, maar ga inderdaad je handen steken in het modder, toch, en ga iets doen met datgene wat de natuur ons heeft geboden. En dat is dan goed voor een ieder. Het is goed voor het land, het is goed voor mij als burger, het is goed voor u als burger. En hier, daarom praat ik in het parlement ook over de sector. Ik ken de sector, ik beheers de sector. Ik ken de knelpunten in de sector. En ik heb ook aan mijn voorzitter Santogi gezegd, van luister, we werken hard dag en nacht in het veld. De situatie in het land is slecht. We willen aan de regering, in de regeringsmacht komen. Maar een van de sectoren waar we 1000% prioriteit aan moeten geven, is die agrarische sector, die landbouwsector. Wat zijn de knelpunten? Eén, ik heb u genoemd. De schaarste middelen die je hebt, geld, is duur. Toch? De dollar is 14,25. Je bedoelt investeringskapitaal dus. Investeringskapitaal. Toch? Machines zijn duur omdat die dollar duur zijn. Meststoffen zijn duur. Alle inputs die je gebruikt hier, behalve arbeid, is import. En dat betekent dus dat de koers van de dollar verschil uitmaakt. En wat je overhoudt, wat je produceert. U hebt gezien, we hebben net een pick-up banaan geoogst. En u ziet hoeveel rijpe trossen op die auto staan. Dat komt door die lockdown. Okay, dat is geen schuld van niemand. Maar het punt is dat dat verlies is. Hoeveel trossen hebben we hier niet geoogst, toch? Die rijp is, want niemand koopt dat. En dat beschadigt als je het meeneemt. Ik heb ook gezien dat u heel wat watermeloen niet hebt kunnen afoogsten. Niet kunnen afoogsten, omdat door de hele lockdown de verkoop is in feite bijna stil is komen te liggen. Dus, en jammer genoeg dat ik heb gezegd in het parlement van luister, minister LVV, geef de mogelijkheden aan de boeren om op de bermen in de stad, Zonnebloemstraat, ergens daar achter Noord, Bad Vanica, geef de mensen die ruimte. Laat ze hun dingen verkopen. Want wie dit doet, wie produceert, die weet hoe moeilijk het is. Dus de knelpunten. 1. De grondbeschikking van de mensen. De kredieten bij de banken, 18%, 20%. Daarmee breng je geen land tot ontwikkeling. Toch? Het agrarisch krediet moet opgepot worden. En er moet een speciale een autoriteit komen, een exportautoriteit, speciaal voor die agrarische sector. En Aurok de man moest doen van luister, ga kijken wat ik kan afzetten. En het moet niet een ICDS worden en allerlei toestanden die niet hebben gewerkt. Maar korte pasjes moeten we maken en dingen gaan doen voor mensen. Oké, goed, op Barbados kan dat afgezet worden. En in Jamaica kan dat afgezet worden. En dat is de hoeveelheid en dat zijn de routes. We kunnen met de boot, we kunnen met containers, we kunnen met vliegtuigen. En dat is de capaciteit. En we moeten geld binnenbrengen om ook die landbouwers te trainen. De mensen uit te rusten met kennis en vaardigheden. De nieuwe technologieën die er zijn. De kassenteelt bijvoorbeeld. Niet praten alleen maar erover, maar inhoud geven. En dan kunnen we producten leveren. Kwaliteit leveren, hoeveelheid leveren. Je kan de teeltomstandigheden een beetje beheersen en in je handen nemen. En dan kan je continueren daarmee. Regen of geen regen, zon of geen zon. Nu kan de boer niet eens een kleine waterpomp kopen van 3000. Dat dan kost 7000 SRD. 3 duim, 7000 SRD. Bij Opura-money. Ga je brood kopen voor je kinderen? Ga je slipper en schoenen kopen in deze situatie? Of ga je een waterpomp kopen? Dus het ontmoedigt bijzonder. Toch? De situatie waarin we verkeren vandaag aan de dag, financieel economisch, om dit te doen, maar je hebt geen keus. Je ziet hoeveel investeringen hier gepleegd zijn. Het gaat om duizenden en duizenden guldens die je investeert. Toch? Om je terreinplankaart te maken, je terrein te irrigeren, alles. Dus je verdient bijna niks, alles gaat weg omdat die koers hoog is. Veel verlies je omdat je niet kan verkopen. Maar je kan niet stil blijven zitten omdat je geïnvesteerd hebt. En hoe minimaal ook, op zijn minst moet je terrein en cultuur houden. Toch? Op zijn minst moet je dat doen. Dus er zijn genoeg knelpunten en de hoop is gevestigd inderdaad op de VHP. Dat de VHP wat gaat doen, zodat boeren inderdaad een beter bestaan kunnen hebben. En een van de zaken, ik zie mensen zich registreren bij de Kamer van Koophandel via het ministerie van HI. En dat ze een ondersteuning kunnen krijgen. Maar de boeren moeten een ondersteuning krijgen van die overheid. Wanneer u producten hebt zitten in de magazijn, kunt u hem nog 3 weken houden. Maar wanneer die banaan aan de tros is, dat pori, of lepie dat pori, peper gaat rotten, pompoen gaat rotten, watermeloen gaat rotten. Die mensen moeten ook die faciliteiten krijgen om hun zaken in stand te houden en niet verder te verzuipen. Ik hoop dus dat de regering inderdaad werk en formaat via de Rayan-kantoren. Er is een registratie van alle landbouwers. Gaat u even op stap. Gaat u even naar wat mensen op het veld hebben. Wie verlies heeft, wie geen verlies heeft. En geef de mensen. Was je de man mes. Was je de man dressie. Was je de man. Geef ze wat. Geef ze wat. Geen campagne. Geef ze wat om hen te ondersteunen. Ga niet zeggen van je gaat 10 zakken mes krijgen. Maar dan moet je een NDP-vlag zetten. Dat moet je niet doen. Toch? U ziet zelf.
De infrastructuur ziet er heel belabberd uit. De meeste lozingen zijn begroeid in het district. Ondanks het feit dat onderhands de vicepresident een werk heeft gegund aan een aannemer voor bijkans 14 miljoen, SL Groep. En een van de jongens van SL Groep is kandidaat. De man loopt rond met eieren en aardappelen en zegt hij doet sociaal werk, terwijl die man een contract heeft gehad van de overheid van 14 miljoen om lozingen op te schonen. Dus het geld krijgen ze en het blijft draaien in die cirkel. Dus, en dan doen ze zielig bij die samenleving. Maar de overheid nogmaals heeft nagelaten een heleboel zaken in orde te maken voor de boeren in dit land. De boeren zijn verwaarloosd en dit moet voor eens en altijd aangepakt worden. Dit land heeft die potentie. Dit land heeft die potentie. De wereld heeft eten nodig. Olie ook ba. Goud gaat opraken. Alles gaat opraken. Maar dit gaat blijven. Dit is hernieuwbaar. Toch? Dit herbergt heel veel werkgelegenheid. Dit stimuleert ondernemerschap. Dit maakt je niet afhankelijk van geef me een vangnet. Toch? Je bent zelfstandig, maar die overheid moet die push geven. In de wereld wordt landbouw ondersteund. In verschillende grote landen die miljarden op hun begroting hebben, daar wordt landbouw ondersteund. In Amerika, in Europa, in Brazilië. Mensen worden aangemoedigd en hier word je ontmoedigd. De bananen, heer Joggi, dat is voor de lokale markt. Dit is bijna, kan je zeggen, een groot deel hiervan is voor de export. Maar wanneer de coronasituatie voortduurt, betekent de grenzen zijn gesloten en de oversteek naar de overkant wordt dan moeilijk. En als dat niet gebeurt, betekent dus dat alles hier zal rotten. Hoeveel kan je lokaal afzetten? Je kan heel weinig lokaal afzetten. De grootste hub is voor de export naar Frans-Guyana. En dat zal een verlies worden van? Dat is een groot verlies, als u maar even uitrekent. Ik rond even af. 12.000 bomen nu hier in het veld, maar gemiddeld 15 kilo. Dat is 180.000 kilo, maar misschien een 6, 7 SRD. Toch? Als het naar Frans-Guyana gaat, krijg je gewoon een 7 SRD. Toch? Dus dan verlies je heel veel geld. En je verliest je investering. Betekent niet dat dat jouw inkomsten is, laat dat duidelijk zijn. Want je gaat investeringen plegen, je gaat je polder reactiveren, je gaat weer aanleggen, je gaat dingen doen. Maar je verliest zoveel geld. Je hebt arbeiders betaald. 5 arbeiders 125 per dag is dan al 700 zoveel gulden per dag. Meststof, alles is duur. Dus het is een grote investering, laat mij u dat zeggen. Daarom zeg ik u, aan het tak weer bluff, maar er zijn weinig mensen die 12.000 hebben staan op hun veld nu, op dit moment. Toch? Ondanks een hevige droogte die we hebben gehad en ondanks de regen die zelfs komen straks, de voorzieningen zijn getroffen. Niks loopt onder water hier en niks leidt aan te veel droogte. We hebben de situatie, we hebben de machines, we irrigeren en we draineren. Maar als dit niet gaat en lockdown blijft, hebben we een groot probleem. Niet alleen ik, meerdere boeren. Ja, heer Joggi, we zijn vandaag hier voor een stukje transparantie, zodat de mensen die u beschuldigen dit ook zien en weten. Hoe groot, want de heer Hooghart die heeft laatst aangegeven hoeveel grond u bezit. Hoe groot is het terrein hier of percelen dat u heeft? Hier zitten we op 150 hectare. En van de 150 hectare is ongeveer de helft swamp. De helft proberen we met aanleg van bedden en irrigatie te bewerken. En wat droog is, is helemaal bewerkt in de cultuur. En wat swamp is dan weiland. En een gedeelte van het hoogland is ook weiland. En natuurlijk olieboom, toepjimboesie voor een paar krobias. Dat moet je ook hebben. Ja. Maar welke andere bedoelingen heeft u met, ja? Dit is puur landbouw. Dit is landbouw. We hebben een sinaasaanplant aan de andere kant van 2000 bomen. We hebben een cassava aanplant van 4-5 hectare ongeveer. We bereiden voor, net wat ik u zei, om 10.000 plantjes van boulanger in de grond te stoppen. Wat peper weer in de grond te stoppen. Dus dit is landbouw. Dit is landbouw. De andere blok daarvoor op, dat is veeteelt, omdat je dit een beetje moeilijk kan combineren. En waar de koeien grazen, daar hebben we ook blokken waar we watermeloen planten en zo. We wisselen een beetje af. Ja. En heeft u slechts hier op Damuntong terreinen? Dit is het terrein wat we hebben en dit is het terrein op Dampuntong waar we aan landbouw doen. Toch? Hier is het. Hier is die 150 hectare. En Hooghart heeft het verdubbeld, maar je zal dat moeten verklaren bij de rechter. Ik heb die kortgeding al ingediend. Ja. Maar wat zou u dus dan van hieruit aan meneer Hooghart willen zeggen? Ik heb geen enkele boodschap voor meneer Hooghart. Toch? Hij bekijkt het. Zo simpel is het.